Het staatsmijnbouwbedrijf Grasalco NV herdenkt vandaag 30 augustus haar 50-jarig bestaan. De afdeling Corporate Communications van het bedrijf heeft in verband met dit heugelijk feit een tijdschrift uitgegeven. Het tijdschrift heet Prespari en vertelt over het begin van Grasalco tot de viering van de 50ste jaardag van het steenslagbedrijf. Volgens directeur Wesley Rozenhout is het een eer voor hem leiding te geven aan een bedrijf dat na een halve eeuw nog bestaansrecht heeft. Heel mooi om te lezen hoe het is gegaan en waar ik heb overgenomen, zie ik dat het helemaal in mijn denkbeeld past. Dat Grasalco op de dag van vandaag een holding is en Grasalco zal in staat zijn om dat wat de overheid van Suriname als beleidsplan neerzet uit te voeren. Maar een van de belangrijkste zaken is om onze economie te diversificeren. Er resten nog net een paar maanden over in het jaar 2020. Hoe ziet het jaar nog verder uit voor Grasalco? Nou, heel mooi. Jammer dat ik niet alles kan en mag zeggen, maar heel mooi. Als we kijken naar de huidige regering, dan kunnen we zeggen Grasalco heeft geluk gehad om binnen haar 50-jarig bestaan zo'n regering in het zadel te hebben die zulke plannen met dit bedrijf voor ogen hebben dat je kan zeggen Grasalco wordt onmisbaar in de toekomstige Suriname. Grasalco staat bekend om haar verschillende soorten steenslag en daar zijn directie en personeel zeer trots op, benadrukt Rozenhout. Het bedrijf zal daarom zoveel als mogelijk doelgerichte innovatie blijven inzetten en internationale standaarden voor een transparante en gezonde bedrijfsvoering blijven naleven. In de eerste plaats gefeliciteerd Suriname met Grasalco. We hebben nu een nieuwe leiding die amper 9 maanden aanzit. We gaan ons best doen om het bedrijf verder uit te bouwen en wat scheef staat recht te trekken. Maar reken maar, Grasalco wordt uw next trust. Naast steenslag heeft het staatsmijnbouwbedrijf sinds 2017 ook een modern laboratorium die gespecialiseerd is in onder andere het vermeerderen van planten in zeer korte tijd. Het lab staat op de voormalige koffieplantage La Solitude in Kommewijnen.